say a little bit about my background. Eerst wil ik wat vertellen over waar ik vandaan kom. I was 8 years old. Ik was 8 jaar oud. My mom and my dad, they were divorced in Africa. Mijn ouders zijn gescheiden in Afrika. And I need to stay with my grandmom from my dad's side. En ik moest met mijn oma blijven van mijn vaders kant. And I noticed that the situation was not the same the way it is before. Ik merk dat de situatie niet dezelfde was als voorheen. I look more like my mom. Ik lijk meer op mijn moeder. And my sister looked more like my dad. En mijn andere zus lijkt meer op mijn vader. But because my mom had some issue with my dad, maar omdat mijn moeder problemen had met mijn vader. The father side, they love more my sister. Dan hield de kant van mijn vader meer van mijn andere zus. So one day I was sent back from school, back home. Dus ik werd vanuit school naar huis gestuurd. Because he didn't pay my school fees. Omdat mijn schoolgeld niet betaalde. So I was crying and I didn't know what to do. I came back home. Dus ik huilde en ik wist niet wat ik doen moest en ik ging naar huis. My grandma told me, she said, what are you doing here? En mijn oma zei, wat doe je hier? I told her that they sent me back home and that I don't know what to do, and I was crying. En ik zei tegen haar, ik werd teruggestuurd. Then she said, you are useful because now you can help me to sell some peppers. Toen zei ze, je bent gebruiken, ik kan je gebruiken, maar je kan helpen pepers verkopen. So I started crying. Dus ik begon weer te huilen. And then she left me there. En heeft ze me daar gelaten. So I took a little stone. En ik nam een steen. And I was standing next to gutter. En ik stond naast een goot. And I was so angry at God. En ik was zo boos op God. I said, God, I know my future already. Ik zeg, God, ik weet dat mijn toekomst is. I said, I can see all these aunties selling peppers here. Ik kan al deze tantes And pepers now hier this verkopen. woman just told me that I'm useful. En dat deze vrouw tegen mij zei dat ik waardeloos ben. I said, God, don't talk to me that you know my future because I know my future already. En God, ik weet mijn toekomst al. So I was so hungry and I cried and I threw this stone inside that gutter. En ik was zo boos dat ik gooide die steen in de goot. And I didn't know that God listened to me. I didn't know that He was listening to what I said. But that time I didn't even know who God is. But I just always say God because I know people say God. En ik wist niet eens aan die tijd dat hij mij hoorde, want ik gebruikte gewoon zijn naam omdat iedereen dat So deed. 3 weeks later, my mom came. She was like with some police. She was like, Teresa came in. You guys are coming with me back to Lagos. En 3 weken later kwam mijn moeder met wat politie ons I was so happy. I said, Ik was zo blij. Ik zei ja. And then later on, I thought that is the life. Now I can go to school. En later dacht ik, dat is het leven. But it gets more difficult. I have a lot of story to tell, but I'm not going to say everything Maar het today. werd nog moeilijker. Ik heb zoveel verhalen, maar ik kan niet alles I vertellen. go through a lot of things. I was moving from Abuja, Kaduna, Kano, Lagos. We travel all over Nigeria with my auntie. En ik ben door heel Nigeria heen gereisd, met mijn tante. I have different type of character. I took different type of character from every auntie I was with. I was so angry. Ik was zo boos omdat ik verschillende karakter heb aangenomen van al die verschillende tantes. My mom, she came to Belgium. Mijn moeder kwam naar België. She told me that, Teresa, En ze zei tegen me, Teresa, I'm going to give you a better life. ik ga jou een betere leven I'm geven. going to bring you a sister here. Ik ga jou en je zuster hier We brengen. came here, things were difficult. En we kwamen hier en we hadden het moeilijk. They were even more difficult than the way it is in Africa. En het was nog moeilijker dan toen in Afrika. I told my mom I want to be a doctor. En ik zei tegen mijn moeder, ik wil She een told arts me that worden. your kindergarten will be bespaard. Your money, your child support will be Ze saved. zegt, het geld dat je ontvangt voor de kinderen I gaan said, we okay, and we will not have anything, no clothes. I have to work when I was 15. I know that a lot of people even work when they were 8. Ze zeggen, je zal geen geld hebben, want je moet dan sparen. But En here in ik had this- geen kleren, zelfs toen ik 15 was. But here in this country, I have to work and I couldn't speak the language. People were laughing at me. En in dit land moest ik werken en ik sprak de taal niet eens en mensen lachten mij uit. And then I didn't bother because I know what my mom promised me. En ik maakte me niet druk omdat ik wist de belofte die mijn moeder mij maakte. But my mom and my stepdad, they also divorced. The situation was also not working. En ook de situatie van mijn moeder en mijn stiefvader, dat werkte niet. And that's how things get worse. En dat is hoe de dingen erger And I werden. need to go to school. En ik moest naar school. So I was working and I was going to school. En dus ik werkte en ik ging naar school. And around when I was 18, En op een moment, ik was toen 18. I dropped my dream. I said I'm going to do zorgkundige here. En toen heb ik gezegd van ik ga zorgkundige Because opleiden. my mentality that time was I have to work and I need money because things are not going the way it should be. Omdat mijn mentaliteit was destijds dat ik moest werken naar school, Even omdat though- ik geld nodig had. Even though when I was in my 5th grade, they told me that you can go to
10 years old, but I was like, oh no, I'm too old, I'm 18 years old, I'm not gonna go back and do that year.